lichtzinnig kalm. Wat doe je precies aan de hand? Wat doe je meer? Nou, op dit moment dan hebben we de theatertententour. Het houdt in 4 verschillende tenten moeten vastritten. Binnen voorstellingen van cabaret, er is een goochelaar, er is theater, jeugd op planken. En er is een hele jonge cabaretier hier in het dorp zelf. En ja, dat soort vaststellingen hebben we hier. Ik droom bijvoorbeeld om er echt aan een volwaardig theaterfestival voor te maken, dat je misschien wel 10 of 15 acts in. We willen echt vooral een hele prutte voor de band ja? Want we zeggen altijd van als de band vermijd je de ouders hun echt. Maar het kan best wezen, ja, we zullen steeds meer groeien.